hier ook. Komt er weer een keer binnen. Is toch niet normaal? Komt de Koreaan weer binnen. Ze houden nergens rekening mee. This film is about the 20,000 people who work at Schiphol Airport as ground crew. Day in and day out, they have to stand between airplanes that emit toxic fumes. We zijn nu al 2 minuten. Recht in mijn boren de baas. Maakt allemaal niet uit, ze denken niet om de mensen. Dan maar ziek. Ja, mensen met longkanker, maagkanker, stemhandkanker. Ze halen dan wel voor dat ze de pensioenleeftijd bereikt hebben. You can see behind the engines, it's a little bit blurry. Yeah. That's also where the UFP's are. Yeah. Het kan niet goed zijn. Gaat ook niet achter een auto staan om daar bewuste uitlaatgassen op te snuiven. Former Infrastructure Minister Cora van Nieuwenhuizen promised to investigate the ground crew workers' health concerns. But to date, no action has been taken. Nou, veel mensen hebben hartinfarcten gehad en hartstilstanden en echt opvallend ook. And the presence of the particles can also damage the DNA, which is a marker of carcinogenic exposure. Niemand gaat zeggen, ik ben tegen het beschermen van de gezondheid van de medewerkers. Maar ze willen nog liever dat Schiphol groot wordt en blijft. Zembla investigates what air pollution is doing to Schiphol's ground crew and if they are being properly protected. Dus weet je bijvoorbeeld, de grote boel is natuurlijk, het wordt volledig niet gewerkt. Je levensgevaarlijk is wat daar aan het Het is gewoon één grote shitbelt. Oeh, die stijgt mooi op zich. Kijk eens, wat een shot, joh. For 31 years, Willem de Jager worked ground crew at Schiphol Airport. Due to COVID cutbacks, he took early retirement a year ago. Nou, mijn werk was voornamelijk onder de vleugel en dat betekent eigenlijk op het platform. Het werk is heel erg zwaar en met name op de Europese vloot, want daar is het allemaal handjeswerk. Dus daar gaat elke koffer door de handen heen van de mensen. Dus het kan zo zijn dat je dan gewoon 200 koffers in 3 kwartier weg moet stouwen of moet lossen. When we fly, people like Willem de Jager play an essential role. Without ground crew workers like him under the wings, planes can't take off or land. Without staff on the ground, aircraft wouldn't be supplied, the tanks wouldn't be fueled, and the luggage wouldn't be loaded. Simply put, no ground crew, no air travel. Ja, het is hier echt het zwaarste werk voor de laagste lonen. Dat is, ik denk dat dat de lading wel dekt. Gerben de Jong began working for KLM in 2006, first on the ground, currently in management. He suffers from the air pollution at Schiphol every day. Je wordt sneller moe, je krijgt hoofdpijn. Ja, En daar sta je dan iedere dag in? Elke dag, ja. Of all the ground staff still working today, he's the only one willing to go on camera with his story. None of his coworkers dare take the risk for fear of reprisal. Wij spreken heel veel mensen die hier werken die niet voor onze camera durven te reageren. Ja, ja, dat weet ik. En waarom neemt u dat risico dan wel? Omdat ik het toch belangrijker vind om het aanhangig te maken. En om te laten weten dat de mensen die hier werken gewoon in de slechte omstandigheden werken. Ik heb op de F-pier gewerkt en op de E-pier. Ik was op de E-pier gestationeerd. En als je dan naar de F-pier ging, dan reed je de busjes heen en weer. En als je dan weer klaar was, dan ging ik naar de E-pier terug. Altijd tussen de vliegtuigen, ja. Je pakt je materiaal, je doet de deur open en je gaat lossen. 33 jaar lang? 33 jaar lang, ja. Kees van Dam also worked at Schiphol for years, doing ground crew shifts for KLM. He recently took early retirement and therefore feels free to talk to us, just like Willem. Die kerosinelucht, die ruik je, het blaast vol in je gezicht. En dat kan nooit goed voor je zijn. De laatste jaren heb ik me er zorgen over gemaakt, omdat het steeds erger werd. Ik ben het hele jaar verkouden. Behalve als ik op vakantie ga, dan duurt het ongeveer een week. Dan is bij mij gaan de klachten weg. En dan de rest van de vakantie heb ik daar geen last van. En als ik dan weer terug ben, dan je ruikt het meteen. Hè? Dus de dampen die je tegemoet komen. Ja, en dat duurt ongeveer een week, 1,5, 2 weken. En dan komen de klachten weer terug. Bepaalde stoffen die stapelen op in het lichaam totdat het
te veel is. En ik hoop dat het bij mij niet te veel is. Je ziet gewoon dat mensen ziek worden. Wat ziet u dan? Mensen die ziek worden, mensen die overlijden aan kanker. Om een voorbeeld te geven, ik ken helemaal geen enkele collega of werknemer op Schiphol met een andere doodsoorzaak. Dan kanker. Over the past few months, we spoke to dozens of other people working for various ground handling companies. They all asked to remain anonymous out of fear of reprisal from their employers. This is why we distorted their voices for this film. Everyone we spoke to has grave concerns about the pollution on the ground and about their health. Some of them are seriously ill. Was toen was bij de longarts, die zei tegen je moet je ver mogelijk van Schiphol afhouden. Dat zei hij echt. Hij zegt, uw longen zijn niet zo best en het Schiphol is helemaal geen goede plek voor u. Het is alsof de gezondheid ook naar achteruit is gegaan. Dat door benauwd, vermoeidheid, ademhalen. Dat gaat wat moeilijker. De dagen dat ik moest werken, had ik meer last van benauwdheid dan de dagen dat ik vrij was. Ik gaf het wel aan, maar zoals ik zie, ja, dat hoort nou eenmaal bij, daar is niks aan te doen. Ik heb al heel veel collega's die van jonge leeftijden. Er zijn er genoeg bij neergevallen. Er stond er een autootje op de tafel met een kaarsje erbij. Although workers are strictly forbidden from filming on airport grounds, we received short videos through various sources that show the pollution on the platform. Als je dat bijvoorbeeld 5 centimeter langs het raam trekt, je vinger, dan heb je een dikke zwarte vinger met roet. Dat zegt genoeg, toch? En nou, ik ging met de motor altijd. En als ik dan een dienst gedraaid had, dan kon ik mijn naam op de tank schrijven. Na 1 dienst? Na 1 dienst, ja. Stond vaak alle kanten op. Je draait overal erin. Nou, je merkt het wel op die longen natuurlijk. Je merkt niet dat je het inhaalt, weet je wel. Het is net alsof je onder rollo zo. De roet zit overal. Het zit tussen de toetsenborden, de muizen. Binnen? In de monitoren. Ja, binnen ook. Op de verwarming, in de luchtinstallaties. Het is overal stoffig. Na een dagje werk ik in een mooie zwart zakdoekje maken. Je dan een lapje door je nek en haalt, dan is dat ook zwart. Dat peert er gewoon in. Wat het leeftijd is en nogal iets van elke werknemer maken. En dat verhaalt dat het op een proces binnenkijkt. Diesel fumes are a proven health hazard and carcinogenic. For this reason, Schiphol claims they are increasing their use of electrical equipment. Er zijn zeker wel maatregelen genomen. Er is steeds meer elektrisch. De grote generatoren zijn voor een deel vervangen door gewoon direct elektriciteit. Sommige wagens zijn voorzien van roetfilters. Maar je ziet dat al die wagentjes, dat zijn eigenlijk de kleine bronnen relatief. Het is alsof je de dijk, de lekken dicht en de sluizen open laat staan. Zolang je niks aan die vliegtuigen doet, mis je gewoon een grote bron. Because their engines produce ultrafine particles, UFPs, an extremely harmful substance that can't be seen with the naked eye. Van al het stof wat rondwarrelt in de lucht, de grote deeltjes, dat valt natuurlijk direct op de stoepen en de wegen. Die worden wel ingeademd, maar blijven achter in de neus en de mond. Die zie je terug in je zakdoek als je je neus snuit. Maar de kleinere deeltjes gaan door naar de longen en de longblaasjes. Wat nou bijzonder is aan die ultrafijn deeltjes, dat die zo klein zijn dat ze samen met dat zuurstof door de longblaasjes in het bloed kunnen komen en van daaruit andere organen kunnen bereiken. Weinig lucht, een piepende adem en grotere afhankelijkheid van medicijnen. Kinderen in de buurt van Schiphol hebben last van verhoogde concentraties ultrafijnstof. En dat is iets wat al vermoed werd. Maar nu is het ook vastgesteld door het RIVM. Toen dacht ik bij mezelf, als dat daar al ernstig is, wat zou dat dan betekenen voor het personeel die op het platform staat en onder de vliegtuigen werken met zelfs de warme wind in hun gezicht? Ja, dat kan nooit beter zijn. Alleen maar slechter. En dat is wel verontrustend. This is also the point that the Dutch trade union FNV takes action and begins an inquiry amongst their members at Schiphol to find out more about the state of their health.
Wat daaruit kwam is dat onze leden die op het platform buiten staan... bovengemiddeld vaak hartklachten hebben... maar ook problemen hebben met hun luchtwegen en hun longen. Wij schrokken van die uitkomsten omdat ze zo anders waren dan het landelijk gemiddelde. Dan wat we hadden mogen verwachten. En toen dachten we echt van ja, hier is iets gewoon structureel mis. Normaal dit? Staat zo op mijn bek te blazen weer. What concerns the ground crew the most are the effects of these so-called jet blasts. Over the past few months, we received multiple videos from our sources, showing how departing and arriving aircraft spend several minutes with their engines running, blasting fumes directly at the ground crew. Kijk, staat hij weer hier op te blazen. 4-5 op de gang. Vol deze kant op. Gaat gewoon een paar minuten zo door, zo recht in je gezicht hier. Nou, dan staan ze hier op te starten en dan ben je hier aan het werk. En dan staat er hier, die staat er eentje, die staat gewoon zijn motoren te starten voor vertrek. En ja, dat is vol in het gezicht. We moeten verderop eerst vertrekken. Gewoon dalen. 5 minuten later, volgende. En schijt op de mensen, schijt op het personeel. Gaat de hele dag door zo. Als het vliegtuig wegrijdt, dan draait het vliegtuig de taxibaan op. En daardoor staan ook de mensen die op de andere parkeerplek staan. Ja. Ja, die worden, zeg maar, die hebben last van die jetblast. Nou word ik weggeblazen, want nou gaat hij gas geven. Ongelooflijk. Als je nou geluk hebt, kan je achter een container waar bagage in zit, die nog geladen moet worden, een container met ongeveer 40 koffers erin, kan je erachter wegduiken of achter een palletvracht even erachter wegduiken om uit die walm vandaan te komen. En hoe vaak gebeurt dat op een dag? Ja, de hele dag door. Ik denk nou ja, misschien 20 keer per dag. KLM has a system for reporting safety issues on the platform. Workers tell us that they use this system regularly to report the jet blasts, often including short videos as evidence. Fox 7, Echo 2, Echo 5, AKD, Echo 8, Echo 20, Delta 23, Echo 22. Many of these reports have come into our possession. We see that in certain periods the reports come in daily, sometimes even several times a day. Je kon het melden en dan kreeg je bedankt voor uw melding en we gaan kijken wat we ermee kunnen doen. En dan hoorde je er eigenlijk nooit meer wat van. En wat is er dan met die meldingen gebeurd? Ja, dat weet niemand. Ik heb er in ieder geval niks van teruggezien. En dan zeiden ze, blijf maar sturen, maar nee, er wordt weinig mee gedaan. En dan trekken jullie niet nog een keer aan de bel of zoeken jullie het hoger op? Nou, het is al verschillende keren is het, aangekaart, ook binnen de ondernemersraad. Van verschillende bedrijven. Alleen ja, er wordt nog niks mee gedaan. En dat is ook een van de redenen dat we nu hier zitten om het verhaal te doen, zeg maar. Wettelijk verplicht is om alle risico's die er zijn in een werkomgeving in kaart te brengen. Dus een overzicht te maken en te wegen en vervolgens, want het is natuurlijk stap 1, vervolgens dat aan te pakken en op te lossen. Nee, ik hield dit ook voor een van de medewerkers die zei van ja, maar ik heb gewoon recht op een schone werkplek. Dat heeft hij ook, letterlijk. Dat staat ook zo in de wet. Iedereen heeft recht op een veilige en gezonde werkplek. Ook als je op Schiphol werkt? Ook als je op Schiphol werkt, want Schiphol valt ook onder de Nederlandse wetgeving. We want to ask Schiphol Group what concrete steps they've taken to protect their staff on the ground, and whether they're trying to minimize UFP emissions. In October of 2021, we request an interview. We soon receive an email from the spokesperson of Schiphol Group. Ik zag net jullie mailtje en ik las dat jullie alleen schriftelijk reageren. Ja. En wat is daar de achtergrond van? Nou ja, weet je, we werken daar hard aan met partners. En om dat voor elkaar te krijgen zien we op dit moment geen meerwaarde voor onszelf en voor de medewerkers ook op het platform om dat bij jullie in het programma te vertellen. Ja, nou ja, ik zou zeggen als jullie er hard aan werken dan willen jullie dat ook wel graag laten zien, denk ik. Of niet? Ja, en ik snap dat jullie graag willen dat we meewerken aan het programma. En ik denk ook dat ik je schriftelijk heb laten weten wat we doen. Dat het echt hoog op de agenda staat. En dat, ja, weet je, dat we laten het voor nu bij een schriftelijke reactie. Er is geen bronaanpak. Dus er wordt niets gedaan om bijvoorbeeld de ultrafijnstof die uit de vliegtuigmotor komt, om die te verminderen.
Er wordt ook niets gedaan aan beschermende maatregelen. Dus ze worden al jarenlang aan hun lot overgelaten. De oplossing lijkt mij vrij simpel. En dat is? Dat is naar de taxibaan met die vertrekkende vliegtuigen. En als ze binnenkomen, nou, zet ze maar 100 meter verderop. Zet ze uit en sleep ze op de gate. Als je hier de motoren zou uitzetten en je zou het vliegtuig slepen naar de plek waar die geparkeerd staat. En vervolgens na de afhandeling, als ze klaar zijn, hem weer daarheen slepen, zodat hij daar de motoren op start. Dat zou een heel erg groot verschil zijn. Maar als het zo simpel is, waarom is het dan de afgelopen jaren niet gebeurd? Omdat het geld kost. Het kost tijd en geld. Je hebt meer pushback-machines nodig. En je hebt meer personeel nodig om die dingen erop. Want die dingen zijn dan langer onderweg. Om het vliegtuig weg te duwen en weer op te halen. Dus dat kost tijd en geld. En meer materiaal. Dus dat zijn wel kostenposten die je niet met 1 euro terugverdient op een ticket. Onze belangrijkste vraag is waarom jullie er niet per direct voor kiezen om die vliegtuigen uit de baai te slepen en pas later op te starten. En als ze binnenkomen, eerder die motoren uit te doen. Juist om die medewerkers te beschermen. Ja, ik tik gelijk even met je mee hoor, want dat ga ik voor je uitzoeken en dan moeten we dan terugkomen. Dat durf ik niet 1, 2, 3 uit mijn hoofd te zeggen. Schiphol is met de KLM weg naar Schiphol. En dat raakt wel over hoe gevaarlijk het is. En die worden gewoon afgesloten. Ja, ik doe het al jaren en er wordt gewoon niks aan gedaan. Er wordt allemaal weggekeken, weet je. Er wordt meer geld verdiend dat het opgelost wordt. Als je het nergens gedaan bent, dan komt er een ander en die ademt het ook in. Ik zit hier zo in die rook. Het automaatspannend wordt gewoon gekozen om niet te horen, zeg maar. Dat gaat dan, maar ik ga het wel brengen, ja. We houden boven de vet. Zie je met onze gezondheid niet serieus? Ja, dat moet je niet zo zien. Ja, maar zie je het wel zo. Ze hebben het altijd tegengehouden. Jij geluid te horen. Dat die mannen met die sigaren en die niet op Schiphol werken, maar wel het geld vangen. Als eerste hebben wij gepoogd om het gesprek aan te gaan met de werkgevers van deze mensen. Met de KLM, met andere afhandelingsbedrijven, met de Schiphol-groep. Dan blijft de deur gewoon dicht. We zijn in gesprek proberen te gaan met het ministerie. Nou, daar word je ook niet heel hartelijk ontvangen. Want ja, we zijn nu bezig met een onderzoek naar de omwonenden. En daarna gaan we ons misschien richten op de medewerkers. So why isn't protecting the health of 20,000 platform workers a priority? For an answer to this question, we turn to Ben Allah. In zo'n heel dossier speelt in elk stadium van het dossier speelt geld erop. Whether it's about Schiphol's expansion plans or the noise pollution caused by the airport, Ben Allah has been dealing with Schiphol and the airlines for 30 years as a professor of safety science. Het hele conglomeraat zorgt ervoor dat geld uitgeven aan milieu of het beschermen van de werknemers, dat een lage prioriteit heeft of niet geschiet. Maar niemand kan toch er tegen zijn dat de gezondheid van medewerkers beter beschermd wordt? Nee, daar zijn ze ook niet tegen, maar ze zijn meer voor de mainport. Mainport Schiphol? Ja, niemand gaat zeggen, ik ben tegen het beschermen van de gezondheid van de medewerkers. Natuurlijk willen ze de medewerkers beschermen, maar ze willen nog liever dat Schiphol groot wordt en blijft. During our months-long investigation, we obtain a revealing report. It's an internal study conducted by KLM and Schiphol on the health risks faced by ground staff. It proves that Schiphol and KLM were already aware of the dangers posed by jet fumes to their workers for nearly 15 years. Schiphol en KLM hebben in dat rapport gezegd, kerosine en diesel geven vergelijkbare uitstoot. Dus wij zien het, net als dieselmotoremissie, ook als kankerverwekkende stof. En dus weten we dat we naar minimalisatie moeten. We moeten de blootstelling zo laag mogelijk maken. Dat wisten ze toen al? Dat hebben ze toen al in het rapport opgenomen, ja. The health and safety experts working for Schiphol and KLM wrote in their conclusion 15 years ago that,
Contrary to earlier investigations at the airport, there is now indeed reason to be alarmed. Measures must be taken to control and decrease diesel and kerosene engine emissions. Ja, dus in 2007 weten ze al dat het eigenlijk minder moet worden en dat wordt het dan niet. Je hebt de medewerkers 15 jaar lang blootgesteld terwijl dat niet nodig is. The health and safety experts warn that these are carcinogenic substances that can also cause heart damage. They therefore advise aiming to reduce exposure to these substances as much as possible. Kijk, de meest logische maatregel is het aantal vliegtuigen, het aantal vliegbewegingen verminderen. Maar als dat zo'n impact heeft, is dat dan een reden om het niet aan te pakken? Nee, dat is absoluut geen reden. Maar dan zie je ook meteen op de laatste bladzijde van het rapport waar de schoen wringt. Want die eindigt met we moeten op zoek naar financieringspotjes bij de Rijksoverheid om dat te betalen. Als je een bedrijf hebt, moet je zorgen dat je aan alle wetgeving voldoet. En ook dus dat jij een schone werkplek voor je medewerkers creëert. En dat moet uit je bedrijfsinkomsten komen en niet uit een aparte subsidiebron. De Schiphol-groep heeft maar één doel. De goedkoopste luchthaven van Europa blijven. Dat zijn ze. En dat kun je alleen maar blijven door zeer efficiënt te opereren. Tickets zijn door de jaren heen goedkoper geworden. Het ging over het algemeen over meer tickets en meer vliegen. En personeel heeft daar een gedeelte de prijs voor moeten betalen. Het is natuurlijk van de zotte eigenlijk dat je voor €150 een lang weekend naar Rome gaat of Athene of naar Madrid. Ja, het is leuk. Maar ja, we vermoorden eigenlijk onszelf met al die uitstoot die we creëren. We continue our investigation in Denmark. We leave for Copenhagen Airport, the biggest airport in Scandinavia, where the dangers of ultrafine particles were recognized years ago. As early as 2010, measurements showed that UFP emissions on the ground at this airport were 4 times higher than the busiest intersection in downtown Copenhagen. Copenhagen Airport has been a European frontrunner ever since in combating the dangers of ultrafine particles, having taken sweeping measures. Quite unlike the situation at Schiphol, here, most of the planes are indeed towed to the taxiway. It's only then that the jet engines are switched on. Is that a good example? I think that's a very good example. You see the engines are not starting up. The fans are moving, but that's only wind pressure. Yeah. And as soon as they get out on the taxiway, they are allowed to start up the engine. 10 years ago, it would have been starting up here, just next to us. And you can imagine that the engines running here, that would, of course, cause a lot of emissions. Two KLM baggage handler was here in Copenhagen to hear about the air quality project in about 2016, I think it was. And they want to bring it back home at Schiphol. And don't have a happy ending as far as I know. Didn't succeed? Absolutely not. Do you know for what reason? It was not possible for them to get in dialogue with some people who could or would change the situation. People should not get ill from attending their jobs. That should be a basis for all jobs, I think. But that was our take when we were getting knowledge about the UFPs, ultrafine particles. And there was a concern about them being harmful for people working here. So that was our take, to find out how harmful they are and how to limit those. Which is why they've been measuring UFP levels here on the platform 24 hours a day for the last 10 years. You can see here. Yeah. That was, this is the UFP measurement equipment. Yeah. It's a flat line now? It's a flat line. If we have operations, if we had an aircraft, we would most likely see rising levels. It's a scientific setup, so we have a company maintaining this for us. We do not do that ourselves. Is there a trend in the data?
There's this trend that after we change operational procedures in this cul-de-sac, as we spoke about, we have at least a decrease in the count for 50%. Really? Yes. So 50%? 50%, yes. So much? Yeah. Only by using the pushback? Only by shifting the operations from nearby this station further away. So we are not limiting the pollution, but we are moving it away from this area where we have a lot of people working. Yeah, so you are limiting it for the workers? Yes, we are. He's also putting up this yellow hose. That's pre-conditioned air conditioning for the aircraft. Normally, you would use your APU for that, but here we supply with either heated why no air. APU? Sorry? Why not an APU? Because the APU is a small jet engine using fuel as well and creating air pollution. That's why the APU can only be left running for short periods of time. We also make campaigns for pilots. This is from an old campaign, I just found it in my pocket. It just says, CBH mandatory APU restrictions. That's 5 minutes after on block and 5 minutes before off block. So you're not allowed to use the APU very long time here, and it doesn't make sense to use it if you have electricity or preconditioned air. But according to the Danish union, KLM specifically does not comply with that rule. I see they are not following the rules about using auxiliary unit power, APU, the small jet engine in the tail of the aircraft. They are not? They are not. KLM is not? KLM is not. But they are supposed to do it? Yeah, it's a regulation Copenhagen Airport have described many times for KLM, I know. In Copenhagen, this is the rules. You have to follow it. What does it say to you that they are not following up those rules? It say to me that they don't care about their colleague working around the aircraft. In a response, KLM claims to follow the local rules and regulations in Denmark. Strikingly here, the airport, unions, and government work closely together to reduce air pollution, supported by independent scientists. We also did an animal study where we compared the health effects or what we saw from exposing mice to these airport emissions or jet engine emissions, and compared that with diesel exhaust, two standard diesel exhaust particles and pure carbon particles. And we saw that all of them gave very similar responses. This is a picture of lungs from mice where we have blown airport particles into the lungs of the mice. And this is the deep end of the lung. This picture is taken 1 month after exposure. So here you can see that after 1 month, the particles are still there. They activate the macrophages, and this initiates inflammation and acute phase response, which are biomarkers linked to risk of cardiovascular disease. And the presence of the particles can also damage the DNA, which is a marker of carcinogenic exposure. And which conclusion can we draw from these results? So it says that they, to me, it's a strong indication that they have very similar toxicological properties as diesel exhaust particles. And diesel exhaust particles are classified as carcinogenic to humans, so it's likely that the jet emission particles will also be carcinogenic and therefore are quite hazardous. So far, the Danish authorities have acknowledged that in at least 14 cases of ground staff contracting lung or bladder cancer, that the disease was caused by their work. These workers received financial compensation. Carsten Abrahamsen is one of them. He was on the ground staff for 36 years at Copenhagen Airport. All the time outside. Outside between the planes? Yeah. And did you notice the pollution? We not think about it. It was normal. 8 years ago, he was diagnosed with cancer.
I was on the toilet and see it was red. So it was no go. So I'm going to hospital and operate. Yeah, it was graft. And what was graft? Cancer. It was cancer. Bladder cancer. Yeah. So it was no good. But now it's good. Now it's good. And was it immediately clear that it was because of the job you did? Yes. Yes. They say so. Because you're working there. The doctor told you? Yeah. Oh, we have more than you. You are not the first. So, yeah. Working there. Oh, all time outside. Yeah. It's because of that. Meanwhile, in the Netherlands, any investigation regarding the health condition of ground staff at Schiphol has yet to be conducted. We are given a list being passed among the crews of Terminal 1. It's kept up to date as to how many ground crew workers are sick or have passed away. Er zijn een heel groot percentage mensen met hartklachten naar de kamer. De platformwerking. Echt opvallend ook. We hebben laatst nog een collega verloren die 56 jaar. Aan kanker. Ik dacht long. Dat is een collega die nooit heeft gerookt ook. Het lijkt alsof iedereen aan kanker optrekt. We zijn niet bang om naar de huisarts te gaan. Want je gaat tot niet voor een A wide majority in Parliament sought a health study among the ground staff 2 years ago. This was to be added to an ongoing study by the Dutch National Institute for Public Health and the Environment, the RIVM, on the dangers posed by UFP's to the people living around Schiphol. Laat ik daarvan zeggen dat vooral ook aan het RIVM is om te beoordelen hoe en of ze dat in het onderzoek mee kunnen nemen. Maar van ons uit zou ik daar geen enkele belemmering voor zien. En de verwachting was dat het RIVM hierover eind 2020 een advies zou uitbrengen. Maar die planning kan helaas echter niet worden gehaald. En het advies van het RIVM komt in het 3e kwartaal van dit jaar. Dus dat kunt u nog tegemoet zien. Het RIVM heeft aangegeven dat waarschijnlijk, of dat het niet mogelijk is. It was only in September 2021 that the RIVM, after an exploratory study, concluded that they couldn't expand their ongoing study to include a health survey for the ground staff at Schiphol. Waarom moest het 2 jaar duren voordat wij deze informatie kregen? Vertraging van 2 jaar over zo'n serieus onderwerp als het gaat om de gezondheid van deze mensen. Waarom? Wat hebben de medewerkers hier aan? We discover that KLM, the biggest ground handling company at Schiphol, did not cooperate in the RIVM's exploratory study. When we ask KLM about this, they confirm it. Ja, kijk, dat is toch duidelijk? Wat bedoelt u? Ja, KLM wil niet meewerken. Ja, dus die zien de mui hangen. Dus ja, beginnen dat is gewoon, doen we niet mee. Verzinnen we ook wel weer een reden voor. Zo werkt dat? Zo werkt het gewoon. En niet alleen in dit dossier. Er zijn tientallen van dit soort dossiers waarbij dat allemaal op precies dezelfde manier gaat. We hebben daar met 20 medewerkers voor het hoofdkantoor gestaan. Het hek bleef dicht en er waren extra beveiligers ingehuurd om ons buiten te houden. Ze willen de discussie niet aangaan. Ze willen het probleem niet onder ogen komen. Want dit kan eventueel de bedrijfsvoering gaan schaden. For a health study, you first need to know how many UFPs are being emitted on the platform. In the meantime, Schiphol has taken over that part of the study and given the assignment to the Research Institute, TNO. In dit geval heeft dus Schiphol kans gezien om opdrachtgever van dat onderzoek te worden. En daarmee ook de parameters van het onderzoek te bepalen. Er werd gevraagd in de motie om een blootstellingsonderzoek voor de medewerkers. Dit is een onderzoek wat alleen maar de achtergrondwaardes op het platform in kaart brengt.
Wij hebben gevraagd om metingen die representatief zijn voor de niveaus ultrafijnstof. Als het vliegverkeer weer op normaal niveau is. Ze hebben het onderzoek heel snel laten uitvoeren, nog midden in de coronatijd. Dat het vliegverkeer op slechts 40% zat. Even so, the results are alarming. Er kwamen pieken uit van miljoenen deeltjes per kubieke centimeter. En dat is natuurlijk heel veel. Ik kan je voorstellen dat als je dat inademt, dat die longen daar gewoon geen raad mee kunnen. Dat moet schade geven. As part of our study, we were also in a jet engine test facility where they test the engines. And we did a measurement there, and that gives very, very high readings. So when you have a running machine, it emits enormous amounts of ultrafine particles or nano-sized particles. So I think that these peaks, they don't surprise me because that would just reflect that you were close to a running jet engine. But when we take a good look at the locations used for the measurements, they were not in the actual bays, but at their perimeter. Dat autootje dat heeft alleen op de randweg gereden en daar heeft de meting plaatsgevonden. Maar de werkelijke jetblast waar de mensen last van hebben, dat gebeurt onder het vliegtuig. Dat kan zomaar 75 meter verder zijn. To obtain proper measurements, you need a personal exposure study, such as the one done earlier in Denmark. We invested in a sort of a handheld device, and we followed different groups of workers, both luggage handlers. I was out on a whole shift, measuring in their working environment how much they inhaled of UFPs. Earlier this year, the Dutch parliament wants to have the same measurements taken for the ground staff at Schiphol. But former infrastructure minister Van Nieuwenhuizen refused to organize it. According to her, Danish researchers aren't certain if the measuring equipment is reliable enough. And who is saying this? The minister. The Danish minister? No, our own minister of Dutch infrastructure. Minister? Yeah, she left already. I think that I should not comment on political stuff. I can say that we have used the personal monitors, and I can say what we found that they reached their upper limit, and that this is a clear indication that there is a high exposure, a peak exposure. Yeah. But you're not making a political statement when you say this equipment is reliable enough. No, but I'm making a political statement if I have to say that she's wrong. So I can't do that. Okay, you can do that? No. But she is wrong. Meanwhile, it's still unclear who will conduct the health survey for the ground staff at Schiphol. A year ago, Minister Van Nieuwenhuizen wrote to Parliament that any possible investigation isn't going to fall under Schiphol's authority. Her successor, Minister Barbara Visser, reiterates this. En we zullen het door een onafhankelijke partij laten uitvoeren, maar wie, weet ik nog niet. But only a month later, the same minister says this. Ik heb u ook in een Kamerbrief laten weten, Schiphol pakt deze handschoen ook op. Die gaat dit onderzoek ook uitvoeren. Ja, dus dan zijn we weer terug bij af. Dus Schiphol heeft opnieuw een kans gezien om de regie over het proces te krijgen. FNV doesn't want to wait anymore. The trade union will officially hold Schiphol Group and the ground handling companies liable. De werkgevers en de Schiphol Groep die zijn aansprakelijk, wat ons betreft, voor de slechte luchtkwaliteit, waar al jaren niets aan wordt gedaan. Ze zijn aansprakelijk voor de gezondheidsschade die medewerkers al jarenlang oplopen en nog steeds oplopen. Ze zijn aansprakelijk om ervoor te zorgen dat er maatregelen worden doorgevoerd. Uiteindelijk gaat in de toekomst blijken dat deze mensen significante gezondheidsschade hebben opgelopen door hun werkzaamheden. Ja, deze schade die moet vergoed gaan worden. In a response to our investigation, the Schiphol Group announced they will work together with the airline industry to investigate how they can better protect the workers from ultrafine particles. Schiphol says they will start towing planes to the taxiway by 2030 at the latest. Ja, dat kan ik niet begrijpen. Waarom dat nu niet kan. Ja, je voelt je niet zo serieus genomen. En je voelt ook niet echt dat ze het probleem serieus nemen. Dan staat het personeel dus nu nog 8 jaar in de jetblast. Dat kan niet waar zijn.
KLM, in their response, says they will research ways to further reduce UFP emissions. The company says they will invest in a new fleet and in the use of more sustainable fuels. Visit our website for more detailed reactions. There, you can leave any tips you may have about this case.